Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Welkom bij een nieuwe werkplaatsvlog. Ja, we gaan vandaag natuurlijk aan de slag met de onderdelen van de koepel. Er liggen een boel nieuw gespoten onderdelen. En er staan natuurlijk nog een paar grote ringen van de koepelring. Die moeten nog gaan ontroesten en van verf voorzien. Want dan kunnen ze namelijk gemonteerd worden en dan zijn ze alweer van de vloer. Want we moeten even zorgen dat we weer een beetje ruimte krijgen daar in de werkplaats. Het staat allemaal aardig vol. Dus ja, Dirk is ondertussen al druk bezig om hier even een werkbank te improviseren. Want het ontroesten van die ringen, dat gaan we wel even hier doen. Het is niet zoveel werk, maar het is wel natuurlijk stoeberen een beetje. Dus dat kunnen we beter wel hier doen. Het is lekker weer toch? Ja, het is prima eigenlijk. Oké. Ja, Ik ga gauw daar aan de slag. Ik ga vast spullen bij elkaar zoeken om die luiken, die koppeltjes in elkaar te zetten. Yeah! Deze meneer die mogen eigenlijk gelijk in het onderstel worden gezet. Dit is helemaal niet voor de koepel. Deze ook niet. Nee, allemaal niet. Allemaal ervoor. Deze moest eigenlijk geassemblеerd worden, een stukje of zo. Ja, die moest nog een beetje gelast worden. Oké, nou we kunnen hem ook maar zo die erin niet zetten. gelast te worden. Die beugeltjes misschien. Ja, deze moesten. Maar ja, ik dacht, ik kan hem ook zo gewoon erin zetten. Ja joh, dat denk ik ook hoor. Eventueel kunnen we daar ook gewoon die dingen vastzetten met een bandje of zo. Als je daar zoveel hebt. Ja. Ik denk dat ze daar voorlopig even op de beste plek liggen. Dan, zoveel is dat niet hoor. Dat zijn alleen boven die Ja, die die zijn ook haakjes. gespoten. Of nee, die zitten in de Oh, er zitten trommel. van die stangen zitten erbij. Ja, die zitten allemaal in de trommelbak. Ja, inderdaad. Dat is zeker, die zijn instelbaar. Ja. We moeten even sortering maken in kleur ook. Welke dingen groen moeten worden en welke zwart eigenlijk. We kunnen die dingen die zwart moeten worden ook gewoon vast te schilderen. Ja, dat kan. Dat kan. We schilderen of ze spuiten. Ja, maar het zijn maar echt weinig dingetjes. Ja, ook die bijvoorbeeld, hè, die Ja, daar voetsteuntjes. zie je dus helemaal niks meer van. Nee, dat is zo. Dat is alleen maar een randje. Ja. Dus dan kunnen we dat beter even schilderen, denk ik. Dat is Ja, en dan, ja, maar dan eigenlijk, als we dat doen, dan kunnen we ook beter dat hele frame gewoon al monteren. Want dat kan helemaal in elkaar gezet Nou, worden. dan leggen we de dingen die zwart moeten. Dit moet denk ik ook groen. Kijk, die zwarte dingen die kunnen we beter gelijk daar leggen dan, om te schilderen bij het rek. Ja? Of niet? Ja, dat is goed. Dan brengen we dat daar naartoe. Daar is niet geloof ik ook zwart. Ja, klopt. Meteen deze steun. Dan gaan we dit straks misschien al plasteren. Ja, dat dacht ik. Ja, dat lijkt me goed, want het wordt alleen maar vettig als die hier ligt. En nu is het allemaal mooi schoon, dus je kunt het nou gewoon eigenlijk zo plasten en dan is het gewoon goed. Ja, dat moeten we gewoon doen. Ja, is goed. Laten liggen. Ook groen? Ja, die. Want Ja, die kan eventueel, we kunnen ook... Oh ja, dat wilden we doen hè. Als het kanon wordt gestraald en gespoten, want dat kan gewoon al gaan gebeuren, hè? Wist je dat? We kunnen al een keer naar Graven rijden, die onderdelen meenemen in een pelletbakje. En dan het kanon deze... enigszins uit elkaar halen, want daar zitten bijvoorbeeld nog een aantal van die instructieplaatjes op en zo. En die willen we natuurlijk niet dat die gestraald en gespoten worden. En voor de rest kan er helemaal gespoten worden, want dat is... Ben ging dat geloof ik regelen. Maar dat ik helemaal dacht dat hij alleen in de grondverf ging spuiten. Nou, ook wel groen denk ik als wij dat willen hoor. Ja, dat kan, maar dan moeten we even kijken. Want Als dat niet is, dan kunnen we beter sowieso wachten met groen te spuiten totdat we... Maar ja, we moeten hier zelf ook nog een keer groen gaan doen, want die onderdelen die daar liggen, al die elektrische componenten, die gaan we sowieso niet buiten de deur laten behandelen. Dus die gaan we hier sowieso zelf doen. ja, maar dan gaan we dat niet gewoon met de kwast doen. Ja, dat kan. We hebben gewoon een mooie verfje liggen, hè. Die kwast hartstikke lekker. Ja, maar trekt hij hem mooi strak? Ja, die is wel mooi hoor.
Nou, dan moeten we even kijken. Dus we kunnen het ook gewoon spuiten natuurlijk, hè. Het is ook niet zo'n grote moeite. Het is alleen dat het een beetje te koud is nou. We kunnen nou niet meer buiten spuiten. Je moet dan al een hele stelling maken. Hier binnen willen we niet spuiten, want dan hebben we dadelijk overal een nevel op zitten. Ja. Deze is ook groen. Die is sowieso groen. Die is Deze. groen. Maar daar ligt nog een soort uit van die slangklemmen. Die zijn zwart. Dat zit volgens mij naast het kanon. Dat is volgens mij of voor die, waar de rechter mee beweegt. Zoiets is het. Ja, maar als dat voor het kanon is, hoeven we dit niet te verven. Deze bijna. Omleggen, hoor. Ja, ja. Oh, je wil hem zo draaien. Oké. Even kijken, even steunen. Ja, dat gaat passen, denk ik. Zo lagen die dingen ook in de fabriek, denk ik, op pallets, hoor. Ja. Kan geen toeval zijn dat het zo goed past. Oké, deze nog misschien. Dit zijn, ja. En wat is dit? Dat is een vork, die zit ook aan het kanon geschraubt. Ja. Of aan die steun. Ja, moet ik even kijken, daar heb ik een fotootje van. Nou, Ja. laten we dit eruit pakken allemaal. Ja, wacht even, dan moeten we even kijken wat het neerleggen, want anders hebben we alles 2 keer in onze handen. Met een paar stropjes oppakken en we zetten die bovenop deze. Ja, dan moet alleen dat dingetje even van de kant. Ja, die moet er dan uit, anders is het plat. Hé, maar dit bijvoorbeeld. Dat hoort ook bij die... Nee. Dit hoort bij die onderstel. Dit is een van die beugels zo. Ja. Ja, dat bedoel ik, bij die we net daar neergelegd hebben. Ja. Nou, jongen. Ja. Hoi, ik ben gaan shoppen. Moet je kijken, we gaan een unboxing vlog doen. Maar doen, want anders dan trek je straks de verf kapot als het allemaal veel te lang heeft uitgedroogd. Kijk hoe dik die verf is die er dan op zit, hè. Niet alleen de verf. Kijk, het is ook aardig dik. Het is niet echt een feest. Krakaka! Is hè? Ja. Bij rubber als het gestraald is, ziet er ook meteen weer zo mooi uit. Kijk hier, het is gewoon nieuw. Oeh. Oh. Daar gewoon de onderdelen van de munitiebrackets in mikken. En dan hebben we daar gewoon alles bij elkaar in een bouwpakketje. Ook een taai. Hier, raf jij. Zo. Hardnekkige plakkertjes. Uitgestald in het magazijn. En toen hebben we gewoon gepakt wat we nodig hadden elke keer, denk ik. The unit himself. Zo. Dat kan allemaal naar het magazijn. Tenminste naar de expeditie. Yeah, baby. Die kunnen we bij die stelling erbij leggen. Er liggen daar nog meer van die gele onderdelen. Ja, dat kan. Oké, dit ook. Die handgrepen ook sowieso. Die hebben we echt nog niet. Ja, die hebben we misschien niet eens ooit nodig. Zo, die even daar neerleggen. Zo. Zo heb ik die tap daar. Ja, dat is een hele grote. Zo. Oh. Nou, dit wordt leuk. Ja, hier allemaal mooie dingetjes. Dit is wel ideaal. Er is hier een soort van uitstalschap waar je alles in kan leggen. Alles is ook wit. Ik zou dit wel even uit elkaar knopen. Ja, daar ben ik mee bezig. Ik denk dat ik beter een tang kan pakken en dit losknippen. Dat is echt lelijk. Dit gaat wachten. Ik ga het oplossen. Ga hem staalborsteliseren. Ja, dit is lelijk. Dan hangen ze onder elkaar. Ja, dit hoort daar ook bij volgens mij, bij die dingen.
Oké. Oh, deze moet hier. Ja, dit is even de reconstructie, hè. Ja, dit wordt goeie. Oh, naar boven. Oh, kijk daar. Deze moet daar. Hey. Die moet daar. Hé, ben je klaar? En dan deze, die moet daar. En deze? Ja, ze zitten niet met z'n tweeën bij elkaar. Dat dachten wij, maar dat is dus niet. Je moet eigenlijk zelf een boutgaat patroontje vinden, dan zit hij daar. Hier. Ik denk deze met deze. Ja, zeker. Dit hoort hier. Ja. Deze. Oké. Kan ik hem er ook aanhangen? Ja, mag niet vallen natuurlijk, dat is zonde. Ja. Ah. Ja, voor een zo'n schakelaarachtig dingetje of zo wat daarheen. Oh, die hangt wel hierin, toch? Dus even kijken, ik denk Volgens mij hangt die hier, oh. Dit is de plek. Nee. Zo, het is hier wel licht nou als het mooi wit is. Dit is hem. Ja, ja, dat is hem zeker weten. Kijk. Ja, dit is mooi. Kijk, deze zijn... Dit hebben ze natuurlijk gewoon met een structuurroller gedaan, hè? Ja, het is gewoon een beetje van die zandverf, van die pukkeltjesverf. Ja, precies. Dat is mooi. Dus, even in die huizen heb je het ook nog wel eens. Ja. Wat wilde je? Oh, deze zijn we vergeten. Oh, daar haalt toch gewoon een tap erin. Vind ik toch jammer, die hebben we niet. Ja, nou, dat moet ik ook verdienen. Over. Ja. Ja, Als je dit weghaalt, dan is het... Ja. dag wat. Nou weet ik het weer. Die zit daar. Mag die grijs? Ja, die moet grijs. Oh. Die zat allemaal grijs aan en zwart ook, hè? Dit is wel mooi, dit is wel mooi als dit in elkaar staat. Dit kan wel aan. Ja, dit zit inderdaad met een soort van opklapgeval. Zo zeker. Ja, ik denk het wel. Wel gek. Ja, Nee, dat is allemaal metrisch. ja, Daar moeten we inbus voor hebben. dat is zo. Met van die zonken koppen. Neem hem even daarbij. Zo. Ook. Dat hoort daar allemaal. Zo. Dit ook. Dit ook. Hier nog even bij, denk ik. Zo. Huppatee. Zijn? Weet je dat, deze? Ja, die is van de Night Vision voor de schutter. Wat is die ring? Is maar rood Hij heb ik zelf losgemaakt. buiten op de koepel. Dit zijn van die dingen. Ja, die kunnen we er beter gewoon opzetten met een paar boutjes, denk ik. Zo eentje. Die hoort daar voorop. Ja, maar de... Ja, die moet er nog af, maar kunnen we gewoon wel op zijn beter plek. gewoon daar neer aan de zijkant leggen. Nou, we kunnen het beter op zijn plek zetten met een paar boutjes. Ja, dat kan. Dan is hij opgeruimd en dan kan je het niet kwijt, zit hij veilig. Toch wel dun geworden deze. Ja, dat is allemaal goed. Voor daar. Voor de grote knaller. Die kan niet zo. Ja, dit kunnen we nog niet in elkaar zetten. Dan moeten we die onderdelen maken. Welke? Ja, hier moeten we die veren en zo voor maken, hè? Ja, er moet heel veel stralen ook. Oh ja, voor die verzinkte onderdeeltjes. Ja. Of zijn dat er niet zoveel? Dat valt hier wel mee. Staat dit nog zo? Oh, een beetje opzij. Ja, Is er nog draai? Hé, kijk nou joh. alsof je in je hand stoot. Maar ik wil nou niet meer Ja, draaien. het is gewoon een kwestie van een plastic hamertikje. Ik denk het ook. Dat zit een beetje vastgeplakt nou. Wel. Hij schiet in één keer los dan. Ja. Nee, daar moeten we echt eventjes met een beetje meer geweld doen. Ja, wel, dat hangt daar aan. Nee, dat hangt toch aan de kanon? Nee, echt niet. Dat hangt zo, hier zo, kijk hier.
Oh. Hop. Wat deze daarin? Gewoon de tools. Dat heeft iemand in de comments gezegd dat hierin zat. Hé, maar dit is niet een beetje opschuiven zo. Maar dat kan dit erbij wil je zeggen. Nou, dan kan die krat hier erbij. Oh ja, dat is een goeie. Zelf past daar niet bij. Zo, veer. Dus die kunnen we nog niet monteren. Maar dat bakje wel. Dat bakje kan er al aan. Volgens mij kan er wel aan, toch? We kunnen alleen die veer niet monteren. Ja, volgens mij moet die as ook verzinkt worden. Verzinkt worden, ja. Ja, dus dat gaat ook nog niet. Ja. Het kan allemaal in elkaar gezet worden straks. Zo. Ja. Zo zit dat. Kijk, hier scharniert hij. En dan hier zat een veer binnenin. Dan kon je hier zo op knijpen. En dan gingen die pinnetjes naar binnen. En dan kon je hem zeg maar opklappen. Ja. En dat zat vastgebouwd aan dat ding. Ja. Ja, dat kan je inderdaad. Ik moet even kijken aan welke kant. Dus ofwel deze kant of die kant. Een van die gatenpatronen is voor die vork. En die andere is voor dat. Nog. Hier zat ook nog iets in, meen ik. Dat was iets met boutjes ook, waar je kon stellen. Stel je voor dat we dat nog eens wisten. Deze hem. Kijk, vanuit alle hoeken gefotografeerd hoor. Hey. Kijk, daar zie je het mechanisme hè, met die hendeltjes. Mooi. Nou ja, dat kunnen we in ieder geval in elkaar zetten al. Ja, dan mag die beugel er wel aan, deze, eigenlijk. Ja. Die kan er gewoon aangeschroefd worden, ook aan de andere kant al. Ja, hij staat en op het drempeltje. Ja, hij moet zeg maar klein. Maar hij heeft weer geen zin. Oh. Ja. Volle gas starten. Niet gewoon de benzine op. Nee. Had hij maar een side shift. Hè? Naar mij iets, naar mij. Goed naar mij. Ja, iets naar mij. Nee, iets. Net wie gewoon net de deur aan denken. Zet de deur open.
Zo. Oeh, dat was even puzzelen, maar het staat allemaal op zijn plek. Maak geen grappen. Oké, grappen maak je ook. Snoer en zo'n krats. Ding onder stroom. Oh, Het stuur zit altijd aan de voorkant. dat is niet waar. Dit is een auto. Het heeft Dan moeten we zachtjes het drempeltje afdraaien. zachtjes. Ja. Nou zit hij onder een modder, daar hou ik niet van. Vind je het niet fijn? Welke? Nee, zo zwaar is het niet. Weegt niks. Nou ja, niks is ook wel niks, maar... Gassie. Rood gewoon. Oh ja, dat kan ook. Ja, of laat hem nog even veilig hier staan. Ja, ik bedoel die andere. Wat? Die nu buiten ligt. Ja? Die kunnen we toch gewoon buiten verven en buiten laten drogen. Dat lijkt me wel. Ja, dan kunnen we gewoon die helemaal klaarmaken. Ja, dat kan. Oké, laten we deze onderdelen alvast gaan ontdoen van alle boutjes en zo die hierin zitten. Dan kan dat straks gemonteerd worden. Zo. Hop. Kijk. Very nice. Hoppatee. Plop. Kijk, dat is daarvoor. Dan moeten we straks maar een beetje vet in elkaar zetten natuurlijk. Zo. Hoppatee. Yeah. Hoppatee. Kijk, ja, het zit niet vast, maar... Oh. Huppatee. Huppatee. Zo. Hals. Kijk aan.
Dat is ook goed. Bijna. Kijk. Hè? Nou gewoon. Hebben ze. Hup. Zo. Plop. Ja. Die boutjes nou die in hadden gedraaid, dan hebben ze allemaal stuk voor stuk moeten tappen, hè? Dat betekent. Zo, er is er eentje die is er niet meer uit. Uh-oh, dan krijgen we er ook niet meer uit, denk ik dan. Ik ga hem meteen erop leggen zo. Ja? Ja, is goed. Hup. Dit gaat met je handen niet hoor. Nee, Oh, niet zo laten draaien, dan glipt hij eraf. maar ik heb hem gewoon. Ja, ja. Huppatee. Hup. Het gaat goed zo. 2 tegelijk zelfs. Deze zit ook goed vast. Hup. Hup. Stoot.
Deze gaan we eerst eventjes een beetje... Oh, dit is wel heel gek, hè? Zo. Ja, dit is goed. Dat zie ik zo. Ja, dat... Oh, mijn hoofd is me nou al dankbaar. Ja, dit is best comfortabel. Zo. Voordat ik dadelijk weer een bult op mijn kop heb. Wouter. Hoppatee, zo. Ja. Zo. Plop. Kijk. En deze. That's. Ja, het ziet er goed uit. Moet je er toch ongeveer wel zijn. Hartstikke idee. Oh ja! Flink doorgewerkt, man. Dat ziet er goed uit. Ja, maar we moeten hem even binnenleggen. Hier op de grond denk ik gewoon. Dat kan. Dan kan die vannacht eventjes drogen. Ja, precies. Je hebt hem zo op 2 handgreepjes opengelaten. Ja, en dan kun je hem even op die blokjes leggen, andersom. En dan kan ik de andere kant nog even doen. Ja, dat zou wel goed zijn. Dan moeten we even kijken, want dan leggen we die blokjes daar neer en draaien hem zo in één keer om, zeg maar. Dan moeten we wel even toveren. Maar we kunnen hem hier wel even opzetten. Ja, op. Ja. Ja. En dan ga ik hem zo opvangen. Ja, hij is zwaar hoor. Ja. Oh, dat gaat goed. Dan moet jij hem eigenlijk met zijn middelste poepje op het blokje leggen. Middelste poepje is wat? Ja, waar een klein beetje verf zit. Tussen jouw handen is er precies zo'n laagje verf. Dat zie ik niet. Wel, dat is gewoon in het midden van jou. Hier zo. Ja, daar. Oké. Zo. Ja. Dit vinden wij fijn spul. Dat hebben we bij Indie gekocht. Dat werkt echt goed. Dat is grondverf. Maar het is ook roestwerend nog, zeg maar. Het kan ook overroesten. Ja, hier, roestverbindende farbe. Dat is echt goeie. En die spuitbus ook wel, hè? Het is gewoon dik. Ja, echt dik chap. En dit lijkt net of het water is, maar het dekt als een malle. Maar het trekt mooi strak en zo. Ja. Dat werkt echt goed. Zo. Hey. Ja, ziet er goed uit. Ja, Hè? deze. Ja, mooi man. We hebben toch vandaag wel een beetje orde geschept geschapen in de chaos van alle onderdelen die in één keer binnen werden gelegd. Ja, we hebben de boel een beetje
gesorteerd. Hè? Dit alvast ontroest en schoongemaakt. Ik heb daar voor de luiken, daar heb ik al een heleboel bouten en slangen uitgehaald. Heel de binnenkant van de koepel zijn eigenlijk alle boutjes er al uitgehaald. Dus we kunnen eigenlijk binnenkort gaan beginnen met assembleren. Zo is het. Ja, jij gaat morgen nog met die andere ringen aan de slag. Ja. We gaan aan de buitenkant nog een boel dingen eruit halen. En ja, dit kan alvast gemonteerd worden en zo. Ja, en we moeten natuurlijk die losse onderdeeltjes gaan trommelen, denk ik. Want we moeten eigenlijk ons persluchtding nog even aansluiten hier. We willen om te stralen niet de hele tijd met die dieselcompressor werken natuurlijk. Dan moeten we straks wel met die schroefcompressor gaan doen. Dus we gaan misschien die kleine onderdeeltjes allereerst maar eens trommelen, denk ik. Ja. En dan kunnen we die grotere componenten, die lampen en zo die erop zitten, die moeten we stralen. Ja, dat is de manier. Oké. Maar we zijn ondertussen aangekomen bij het einde van deze vlog. Dus we gaan even de comments lezen en daarna doen we natuurlijk nog even de English Summary. Hi. De reacties op vlog nummer 361. Bovenaan heb ik Bak Duvel. Die zegt: wat ik me al vaker heb afgevraagd, wie is die mysterieuze man met zijn baard en bril? Bedoelt die Sinterklaas? En een staf en een puntmuts. Ja, nee, dat is een kerstman. Die steeds... Ja, maar die hangt toch? Sinterklaas ook. Die heeft een mijter. Ja. Dat is geen puntmuts. Ja, vooruit dan. Hey, die steeds probeert uit beeld te gaan als de camera op hem gericht wordt. En wat is zijn functie in het bedrijf? Het bedrijf tussen aanhalingstekens. Ja, we zijn een bedrijf, hè. Ho, ho, hey. Maar, ja, wie is dat dan? Dat is Thomas. Het is Thomas. Ja. En Thomas die loopt stage hier. 1 dag in de week is hij hier. En hij werkt thuis ook nog het een en ander. Hij gaat weer verder met het project waar Niels destijds mee bezig was. Dat is met een rally buggy ontwerpen dus. Maar daar komen we later nog wel een keer op terug. Als we iets kunnen laten zien. Ja, precies. Tim van Olmen. Hey toppers. Hadden jullie niet een bevestigingspunt voor de staaldraadtakel in de vloer? Dat had jullie een hoop geduw en getrek gescheeld. Verder wil ik de cameraman een groot compliment geven over zijn verrassende camerahoeken. Hey. Hij legt alles mooi en overzichtelijk in beeld. Ga zo door, mannen. Kijk, dat is een compliment, hè? Dankjewel. Ja, we hebben waardeer inderdaad... Ja, nou, kijk, mooi. Ja. Ja, we hebben inderdaad daar helemaal aan de andere kant hebben een plek om met een straaldraadtakel te lieren. Maar dan is het natuurlijk wel zo'n beetje als je met zo'n straaldraadtakel een weer gaat. Je hebt niet echt een idee wat je doet natuurlijk, hè, hoeveel kracht je erop zet. En het werkt ook wel een beetje als een elastiek natuurlijk, zo'n sleepkabel en alles wat erbij aanhangt. Dan heb je ook kans dat het een beetje ongecontroleerd gaat. Het is natuurlijk best een zwaar ding en hij is ook aardig topzwaar. Het is ook staal op staal. Als je daar kijkt, die koepel staat hier natuurlijk op een paar van die haarbalken. Nou zat hij wel vast met spanbanden. Maar dat was wel een spannende operatie. Hè? Wat denk jij, Dirk? Ja, ik denk dat dat wel goed had gegaan, maar er stond ook van alles voor. Ja, dat ik klopt. Ik had er wel aan gedacht, maar ik denk, ja, hoe gaan we dat dan moeten eerst de helft verbouwen? Ja, nou, ik denk dat dat wel gegaan had, hoor. Want dat zit daar en die staalkabel kan altijd wel ergens langslopen, toch? Dus dat had wel gegaan. Maar ik denk dat het op zich niet gek had geweest. Ja, het is zo ook gelukt. Want je kunt wel heel gecontroleerd rustig zoeken. Ja, maar je kunt niet in één keer alleen met de staalkabel tot hier komen, denk ik. Zo lang is hij niet. Nee. Dus dan hadden we... Kijk, die staalkabel, er zit niet zoveel muziek in. Maar ik denk als we er van alles tussen gaan knopen en zo, dan wordt het wel een beetje een lang verhaal. Ja. En ja, het hoeft niet veel te zijn, hè. Maar als hij zeg maar in één keer zo over zo'n bultje komt en dan komt in één keer vrij en hij gaat in één keer 20 centimeter verder, dan is het wel veel, zeg maar. En dan, het is... De manier was geweest, dacht ik achteraf, want ik zat naar de rand ook nog aan te denken. Ik denk, waarom ging het de eerste keer zo makkelijk? En dan kwam dat de vrachtwagen met zijn cabine naar hier gereden was. Dus dan zat hij met zijn kraan ongeveer ter hoogte van hier. En hij kon hem met zijn kraan toen hier naar binnen schuiven. Maar hij had hem zeg maar al op de drempel gezet. Dus hij zet hem al neer zo op de drempel. En toen hadden wij hier al buisjes liggen. Klopt. En dus hoefden we al niet die drempel over. En toen kon hij met zijn kraan de achterkant van de frame oppakken. Ja. En toen deed hij hem zo naar binnen. Ja, klopt. Maar zelfs op de manier zoals we het nou hadden gedaan, als hij dan de kraan had gehad om mee te helpen, dat had alles gescheeld natuurlijk. Ja, dus dat was gewoon een hele punt.
hadden we de vrachtwagen vooruit op moeten laten rijden. En dan had hij met zijn kraan gewoon hier erbij kunnen. Want nu stond hij veel verder daar. Dus hij kwam heel schuin met zijn kraan aan. Dat ging niet. Dus dat was echt verreweg het makkelijkst geweest. Even kijken. Mark Roberts, die zegt: de Van Riel guys truly do go the extra mile in helping with deliveries. Outstanding service. Yes, indeed. They did a great job and they are also always thinking for good solutions and helping till all goods are in place. Yes. Ja, Is that? Ja, zeker. Ze helpen goed. So is it. Hey, excellent. And when we are talking in English, then let's do the English summary at once. Well, it's not a very long story to tell today. We start organizing all the stuff we got back from Mulhaan, sorting some parts out which need to be painted in black and in green. Then we started working on the hatches and the stuff which over there. There are lots of bolts and pieces of hose in holes which shouldn't be sandblasted or painted. So I started working on that. And Dirk started working on the turret ring, of course. We didn't send this to the sandblaster because there are so many surfaces which shouldn't be blasted and we were afraid it might damage. So therefore we choose to take the rust off with the wire brush and then just paint it. Tomorrow we will proceed with the other ring. After drying we can assemble it and then it can go underneath the turret because we don't want to zo, je moet eigenlijk niet te veel erop schroeven in eerste instantie, hè? Ja. We should first install the turret ring because at that moment the turret isn't too heavy without all the hatches and stuff on it. Then we can use the forklift in placing it in the frame. Oké. Ja. Vergeet ik nog iets? Nee, denk ik niet eigenlijk. Nee toch? Tom? Yeah, we got a lot of bolts out from the inside of the turret. Yeah, removed a lot of bolts from the inside of the turret as well. Same story as the parts of the hatches over there. Then we need to tumble the springs and small parts because those need to be galvanized. So, okay. Yeah. Yes. Excellent. Well, that's about it. Nothing more to tell about today, I guess. Ja, mooi. Ja. Okay. Ik zit allemaal te denken dat ik nog iets vergeet eigenlijk. Nee, maar... we vergeten niks. Nou, dat was het goed. Ik zou zeggen, mensen, hartstikke bedankt voor het kijken naar deze vlog. En tot de volgende.